De Limburgse rusthuissector luidt de alarmbel. De subsidies die nodig zijn voor de bouw van extra rusthuisbedden zijn er voorlopig nog niet. Dit kan voor grote problemen zorgen, want tegen 2020 zijn er in Limburg 3000 extra rusthuisbedden nodig. Dit komt door het feit dat de vergrijzing in Limburg iets later plaatsvindt. In heel Vlaanderen wachten er 171 rusthuizen op 1 miljard euro aan subsidies. Lekker, Fina? Dit is Fina en voorlopig kan ze nog verzorgd worden in het rusthuisje Neerpelt. Of andere ouderen dit geluk later ook nog gaan hebben, valt af te wachten. Er zijn namelijk niet genoeg rusthuisbedden in Limburg. Ook de kostprijs zou met 270 euro per maand kunnen stijgen als de beloofde subsidies niet volgen. Ja, krijgen we die subsidie niet, dan wil dat zeggen dat wij ongeveer aan de bewoners extra zullen moeten aanrekenen. En dat komt neer op een bedrag van tussen de 7,5 tot 8 à 9 euro per dag. Ja. De Vlaamse rusthuizen weten nog altijd niet wat er precies met hun subsidies zal gebeuren en of ze die wel zullen krijgen. De overkoepelende vereniging van rusthuizen, Zorgnet Vlaanderen, heeft daarom een open brief aan de Vlaamse minister Jo van Deurzen gestuurd. Wel, ik denk dat het een grote opdracht is voor de minister om die middelen die er dan zijn, om die toe te wijzen daar waar het nodig is. Dus daar waar ofwel nog te weinig woonzorgcentra gerealiseerd zijn, ofwel daar waar de nood aan reconversie, aan herconditionering, verbouwing, omwille van bijvoorbeeld comfortprobleem of brandveiligheid, daar waar die het grootste zijn. Maar in Limburg dienen we nog heel wat voorzieningen uit te bouwen. Dus wij denken dat Limburg nog recht heeft op investeringssubsidies. De infrastructuur is niet het enige probleem. Het verplegend personeel in de rusthuizen krijgt ook steeds meer druk op de schouders. Dus op dit moment moeten we vaststellen dat de overheid spijtig genoeg niet volgt in de zorgkost, in de financiering van de zorgkost voor de zwaar zorgbehoevende bewoners. Dat wil zeggen dat we met hetzelfde personeel veel meer moeten doen of met minder meer moeten doen.